Welkom in Lottem, op kasteel Kaldenbroek. Mijn naam is Laquais Frans. Ook hier heb ik het privilege om te dienen, u te ontvangen. Komt u maar mee. Al sinds de 14e eeuw wordt hier statig gewoond. Maar het huis was ooit formidabeler van uitstraling. Het had een slotgracht om zich te beschermen. Het had een woontoren die hier achter mij omhoog rees, die gesteund werd door deze beer van een steen. Het complex had ooit de vorm van een U, totdat men de oostvleugel sloopte. Het aanzien van dit kasteel is zeer veranderd door sloop. Maar door ontdaan te zijn door de dingen die Kaldenbroek macht gaf, gaf de ruwe bolster als het ware een prachtige blanke pitprijs. Kaldenbroek ontwapend is mooi, rustiek en vredig. Haar bestaan is gegarandeerd voor de komende jaren door gasten die hier een vakantierust komen zoeken en hen die hier komen te helen en leren om de rust en de vrede in zich mee te nemen. Voor meer kasteelverhalen, visit noordlimburg.nl. Dit huis van de vrede huisvestte ook ooit heer Karl Philipp Reichsgraaf von Villach und Lottem. Hij werd in 1713 gepromoveerd tot veldmaarschal in het Pruisische leger, de hoogst haalbare rang. Aan andere woorden, dit huis huisvestte dus ook ooit een uiterst succesvolle meester van de dood. Het was een eer om u weer te dienen. Adieu.